Bijwerkers van Frisian Motors in Bakkeveen en de student van Schoolmeerskip de Friese Poort binnen het waarde met het elektrificeren van de bus. Net alleen de oude Rijn die in het zorgcentrum Het Beeld zit, kan naast een gebruikmaatje van de bus. Wat wij ook heel graag willen is dat wij mensen vanuit de eenzaamheid bij, want er zijn heel veel mensen die in de regio thuis de hele dag in visite krijgen. Dan zeggen wij van nou, we halen ze op en we brengen ze naar huis gebouwd, daar werd alle dagen wat de beleving is en we brengen ze ook weer thuis en dan gaan ze misschien een mooie onderbreking van de dag gaan. Het zorgcentrum kwam op het idee door een project met een elektrische auto van 2 jaar. Ik daar weer de Frisian Motors en de Friese Poort bij belutsen. Daar hebben we een squal hier mee aan de gang geweest. Studenten, ik in gewerking met Frisian Motors. En dat hebben we op een gegeven moment in een eindpresentatie hebben we dat, verteld aan iedereen die er belangstelling voor heeft. En daar weer het zorgcentrum Het Beeld ook bij aanwezig. En die gaan zeggen van, goh, wauw, wat is dit een mooi idee. En kunnen wij daar ook iets mee voor het vervier, voor uw verzorgingshuis, maar ook voor het vervier in de gemeente Het Beeld zelf. De ecobus kan naast met dank aan een subsidie van de provincie rieden. Maar zo vier is het nog net. Qua procent zitten we nu op 30-40% denk ik. En de basis is wel lijn en de accu's is wel een heel wichtig punt. En als die eronder zitten, dan dat is even een hoogtepunt. Want dat is eigenlijk wel het meest belangrijke deel om dat goed te plaatsen. Als de accu's erin zitten, kan er 80 rond 100 kilometer maar rijden worden. Daarna moet de ecobus weer opladen worden. Hoe toekomstige chauffeurs zitten ze bij het zorgcentrum net in. Ik ben er van het zoeken en daar staat Het Beeld ook bekend om dat vrijwilligers genoeg zijn die hierop staan. En die ben er nu al, dus daar maak ik me geen zorgen om. In september moet de ecobus op Het Beeld rijden.